Rotterdam is a busy city that's always in motion, not only business-wise, but also in music. It offers a great scala in different music styles. Throughout the city centre, this can be seen through the variety of venues and music cafes that offer stages to play on for all kinds of bands. Today we visit Jazz Cafe Dizzy and spoke with its manager. Dizzy serves as one of the biggest venues for upcoming jazz bands in Holland today. Its interior is designed like a bar in the 80s. This, in combination with funky music that is played there, creates a very characteristic atmosphere. Ja, het is Dizzy, is al bekend als jazzcafé. Het is Nederlands, of eerste jazzpodium van Nederland, zeg maar. Het staat sinds 1977 en wordt heel veel jazz gespeeld. Ja, onze alle optredens zijn mooi. Zeker wel, zeker. We moeten één keer langskomen. Ja, onze dinsdagavondsessie is al bekend, jarenlang. Dizzy en dinsdagavond jazzsessies bekend, dus wordt elke dinsdag tot laat wordt gejamd. En daarnaast vrijdagavond hebben we ook weer mooie bandjes. Er zitten eigenlijk die dinsdagavonden zijn meestal bekend, of vooral in Rotterdam zijn ze allemaal bekend. En dan donderdag hebben we nu een nieuwe jongen. Het is wel bekend, afgestudeerd hier bij Codarts. En hij maakt sessies met elke week een andere bandje. En ja, in de toekomst gaan we zeker met grotere namen. Dus ja, we zijn aan het opbouwen, zeg maar. Oké. Today we search the streets of Rotterdam to find one of its most committed street musicians. Like every other day, we find him on the same spot playing his steel drums with passion. This is 53-year-old Cyril. He loves playing the steel drums and entertains people from Rotterdam. All day, every day. We asked him which music styles he loves playing most. De merengue, het zijn Caribische muziek, maar ik hou van alle muziek, ik hoor alle soorten muziek. Ik heb een hele brede luisteraar, dus ik luister naar heel veel muziek, maar klassiek, want in alle soorten muziek dan vind je een stuk van jezelf. Maar ik speel ook met een groep. We hebben onze eigen groep, die bestaat uit een bassist en een percussionist. En we spelen vaker. Maar dit is ook een optreden. Dit is de grootste publiek die ik heb. Ja, en ik was in een grote stielorkest en het was de KLM Stielorkest. Daar heb ik 10 jaar gespeeld. Ik heb 10 jaar gespeeld in de KLM Stiel. Het was een grote stielorkest van 13 mannen. En daar heb ik mezelf kunnen ontwikkelen. Ik kwam ook met maar het is een bijzonder instrument en ik zou mijn hele leven dat willen doen. Oké. Dat is zoals ik doe. Hey, top! This is Broederliefde, which is Dutch for something as brother love. Broederliefde is one of the most successful rap groups from Rotterdam, consisting of 8 friends, of whom 4 are the actual rappers. Today we are in Spangen,
the area in Rotterdam where all the group members grew up and where the Band of Brothers was created. Today we were able to speak with the tour manager of the group, who was one of the non-rapping brothers. Ik ben Naïm, Sambo, 21 jaar. Woon hier zo in Hoogvliet. Mijn vader woont in Spangen. Je bent gewoon een groep, gewoon van niks naar iets. En dan opeens is het iets en dan moeten er allemaal taken verdeeld worden. En aangezien ik me altijd druk maak over op tijd komen en dat soort dingen en dat dingetjes geregeld moeten zijn, zit ik nu daarin. Is daar een samenwerking Ja, tussen? natuurlijk. Die band is gewoon echt heel sterk. Het is gewoon love. Gewoon van iedereen is gewoon gelijk zichzelf. Weet je, het is gewoon, je praat gewoon ook over interne dingen. Gewoon gelijk. Snap je? Nou, eerlijk gezegd ben ik gewoon een hooligan. Ik hou alleen van onze eigen muziek. Maar er zijn sowieso wel een paar andere artiesten waar ik naar luister. Zoals ik net al zei, kijk nu de meest gaande artiest, gewoon Ronnie Flex. Ik vind hem ook echt goed. Hij maakt ook echt goede muziek. Een Equals nogmaals. Dat zijn gewoon de mensen die een beetje dichtbij staan. Je weet toch wel, met hun heb ik persoonlijk ook echt een sterke band. En, maar ik zeg je eerlijk, ik heb echt veel respect voor Ronnie Flex. En in Rotterdam zelf, bijvoorbeeld in Kenny B, ik weet niet waar hij vandaan komt om eerlijk te zijn. Maar ik vind wel zelf dat recent is de hip-hop scene, vooral rap scene, in Rotterdam is echt heel sterk geworden. Met het meest mooie optreden was sowieso in Rotterdam ook. Dat was ook afgelopen zomer. 5 mei uit mijn hoofd of 4 mei, bevrijdingsfestival. Ja, kijk, en daar waren bijvoorbeeld dan wat oudere mensen. En daar kregen we gewoon de echte love. Gewoon de echte Rotterdamse love. Maar dat was wel echt. Gewoon het publiek ging gewoon los. We hebben ook veel mooie recensies daarover gelezen. En het was ook lekker in de buurt. Dat is heel belangrijk.